Hallo kijkers van IMT, ik ben Mark en ik ben hier vandaag weer terug met Two Crowns. De volgende aflevering ben ik hier dus gebleven. En nou ja, we hebben nu dus in ieder geval behoorlijk wat gedaan in de tussentijd. Nou ja, ik zie dat ik hier nog wel een aantal mensen kan recruiten, dat is ook wel even fijn. Misschien ook wel even verstandig om nog wel even een aantal builders erbij te regelen. Zo. En dan gaan we gelijk even de muren regelen, want dat is ook wel even een verstandig idee. Want jullie weten het, we moeten hier dus ook weer de portals gaan slopen. En dat is dus precies waar ik op wat ik ga doen. Of iets dergelijks. Nee, mijn coin. Mijn. Nu jouw coin. Oké, dat is hier één muur. Dan gaan we gelijk deze even regelen. Oké, we hebben nu in ieder geval nog de bakkerij. Dus in principe zijn we al behoorlijk goed op weg. Ik ga natuurlijk ook nog een keer een ballista maken. Dat is ook natuurlijk wel even verstandig om te hebben. Maar ik weet nog niet precies waar. Moet je heel even kijken hoor. Want hier had ik de grote muur. Oh, hier zijn ook nog allemaal mensjes. Oh, nu begin ik daar een muur te maken. Shit. Nou, dat betekent dus dat ik binnenkort de bootjes in moet. Oké, dan wil ik in ieder geval ook alvast even wat aardjes regelen. Oké, we kunnen ook een katapult regelen. Dat is natuurlijk ook wel handig. Oké. Oh, hier zijn ook nog allemaal mensen. Ik wist dus dat er zoveel mensen waren. Misschien eigenlijk ook best wel logisch met die aanval van de vorige keer op dit eiland. Ja. Op zich is het wel logisch. Dus, lekker recruiter. Hier zijn ook nog een aantal mensjes. Oké, de aanval is hier zo te zien nog wel geweest. Dat scheelt. Kan ik nu in ieder geval even het bos in. Om dan even aan de andere kant beginnen te hakken. Zodat we dan... Oh shit, hier is die muur al. Of het portal. Dus dat betekent dat ik eerst dus even die portal moet gaan slopen. Oké, even kijken. We hebben... Oh, hier is nog een persoontje. We hebben eigenlijk behoorlijk wel veel mensen die we nog iets moeten geven aan werk. Misschien wel even verstandig om dat zo even te regelen. Wow. Oh ja, wacht. We hadden een farm. Zat ik niet hier? Dat moet haast wel. We zouden waarschijnlijk hier dus een farm kunnen regelen. Kijk, er zijn wel een aantal builders bij moet gaan regelen. Misschien wel verstandig. De hoeveelheid dingen die ik nu aan het maken ben. Een aantal builders dus, een aantal farmers, misschien ook wel verstandig.
Oké, 2. Doe ik toch gewoon nog 1 bol erbij. Dan hebben we gelijk al het geld een beetje gebruikt. Mooi, hier kunnen we dus nu ook alvast beginnen. Naar de katapult. En dan kunnen we hier een ballista maken bij die steen. Ja, we beginnen nu al behoorlijk goed. Heel wat muren gemaakt. Dat is wel fijn. Zo, dat is de hoeveel ik ervoor ga gebruiken op dit moment. Ik denk dat ze langzaam maar zeker deze kant op gaan. Moet ik eigenlijk die farm eventjes een upgrade geven, zodat we dan daarmee wat kunnen regelen. Oh ja, even speermannen, die moet ik eigenlijk ook hebben. Eerst moet ik eigenlijk even wat coins regelen, voordat we dat allemaal kunnen gaan doen. Ik denk eigenlijk niet dat ze aan deze kant heel veel coins kunnen verdienen. Maar ja, alle beetjes helpen. Volgens mij hebben we nog 2 farmers nodig. Ik heb 7 coins, dus dat is eigenlijk 8 coins, laat maar. Eerst moet ik eigenlijk die farm even upgraden, dus dat ga ik eerst even doen. Ik ben ook even goed aan het inspecteren of ze toevallig nog ergens geld hebben. Zo, nu hebben we volgens mij 4 van die hermits. Dat is wel nice. Hoppakee, 4 farmers erbij. En ik denk dat ik gewoon eerst een hele goede voorbereiding ga maken voordat we portals gaan aanvallen. Want ik wil niet, zoals wat de vorige keer is gebeurd, dat er dan 2 van die grote monsters al mijn muren beginnen te slopen en alles. Ja, dat moet eigenlijk niet meer gebeuren. Ja, ik moet hier eigenlijk ook aan deze kant een beetje coins verdienen, maar dat wordt het denk ik niet. Of ze moeten achter herten aangaan, maar ik denk niet dat ze dat gaan doen. Dus, de inkomen zie ik eigenlijk van de linkerkant. En dan ga ik zo ook nog even wat speermannetjes regelen, dat lijkt me ook wel misschien wel even verstandig. Zodat die ook even een beetje coins kunnen regelen. Natuurlijk niet zoveel te zijn, maar ieder een beetje helpen. Speer. Gewoon iets van 4 regelen of zo. Oké, nog 3 dus. En dan ga ik zodat ook nog eventjes een aantal katapulten regelen van beide kanten. Een aantal, ja, dus je kunt er wel 2 regelen aan beide kanten, 1. Dus ja, logisch.
denk dat aan de rechterkant nog wel het verstandigste is om eerst even een katapult te regelen. Maar ja, aan de linkerkant zijn we nu eigenlijk toch, dus. En daar moeten ze natuurlijk ook nog verder lopen, dus. In principe kan dat natuurlijk ook. Zo, een aantal artjes er weer bij. De katapult kan nog wel even wachten, denk ik. Nee, geen coins. Niet heel onverwacht. Kijk, hebben jullie nog ergens een beetje coins? 2 coins. Pacht. Ik ga ze gelijk weer met farmen. En de katapult staat er. Mooi. Maar dan moet ik aan de. Zodra of binnenkort moet ik dus even een katapult aan de rechterkant fixen. 2 knights. En dan gelijk de eerste pot gaan aanvallen. Dus ik denk dat ik dat in deze aflevering misschien nog wel kan doen. Maar dat ligt eraan hoe snel ik geld verdien. Kijken of deze farm misschien nog wat coins stopt. Kan natuurlijk. Eens kijken. Of dat duurt misschien nog even. Kan natuurlijk. Ja, ik weet het echt niet. Ja. Nou, mooi. Even kijken of toevallig een van jullie nog een beetje coins hebben, want ja, die mogelijkheid is er natuurlijk omdat die speermannetjes hier zitten. Ik vind de speermannen eigenlijk ook behoorlijk handig. Oh, je hebt ook nog kooi, mooi. Even zien, een katapult. Dit heb ik ook even verstandig om neer te zetten. Gewoon een extra muur. En dan even 2 extra knights. Zo, jullie hebben veel coins. Nou, laat ik maar alvast even naar de rechterkant toe gaan. Dus
Zodat ik dan eventjes de Knights nog even een beetje coins kan geven. Voordat ze natuurlijk weer die equipment kwijtraken. Dat zal natuurlijk ook niet verstandig zijn. Die zijn er nog steeds mee bezig. Oké, dat zal genoeg moeten zijn. Dan moet ik eigenlijk alleen nog een beetje coins verzamelen. Want ik heb 3 knights. Dus heb ik 12 coins nodig. Hoeveel heb ik er eigenlijk? Van 6. Dus ik hoef er nog maar 6 te hebben. Valt mee. Moet te doen zijn. Deze dag of de volgende dag gaan we gewoon aanvallen. En dan zien we wel weer hoe het gaat. Of er dan gelijk weer van die gigantische monster komt. Want dan weet ik in ieder geval wel dat het dan wel steeds sterker wordt. Oké, laten we maar ervoor gaan. Vooral dat hele eind weer terug rennen. Jullie hebben ook coins. Daar dacht ik al, want ja. De farm was net gekleurd, dus dat is wel chill. Ah, misschien wordt het nog de volgende dag. Ja, eigenlijk zit die pot helemaal niet zo ver vandaan. Ja, laat ik het gewoon niet doen. Ik kan waarschijnlijk niet zoveel fout gaan, hoop ik. Daar zit hij al. Kijk maar, dat is nog behoorlijk dichtbij. Dat het zit om zich heen te kijken en denkt van, hé, wat gebeurt hier dan? Oh, dat moet wel kunnen. Ja, makkelijk. Alleen even kijken wat onze doko zegt. Ah, ze zegt aan de rechterkant. Daar word ik niet blij van. Zo, de zekerheid. Neem ik er nog een vuurbal bij. Want hij blaft naar de rechterkant, dus komt hij waarschijnlijk voor deze kant in de aanval. Ik vraag me af of dat alles was.
snel een dag of. Of komen ze weer naar de linkerkant? Dat kan natuurlijk ook. Had ik eigenlijk niet gehoopt, maar. Dus was het al lang dag geweest. Dan denk ik dat het echt gewoon aan de linkerkant is. Ah, fuck. Oh, nee. You've got to be fucking kidding. Ik ga daar niet meer naartoe. Ik blijf hier al staan. Dus als je aanvallen hebt gemaakt op vorige keren dat die portals gesloten worden, dan wordt het alleen maar sterker. Dat is nu wel duidelijk. Gaan zeker die hermits ook allemaal weer weg. Als die beesten niet gesloten worden. Help me. Heerlijk dit. Ik heb precies wat ik ook weer moet hebben, hè. Moet ik altijd weer mij overkomen. Ja, dit gaat niet goed komen. Dit gaat echt niet goed komen. Nou, die bossen zijn net dood. Oh nee, daar loopt er nog één. Oh, kut. Daar komt hij weer. Oh nee, hij is dood. Oh my god. Hebben de onslot overleefd of zo?
De hel gaat van deze... Dit toch goed komen? Gaat dit ooit goed komen? Maar wacht, de laatste... Nee, die is ook kapot. Laat maar. Deze muur is kapot, ja. Dus ik heb het overleefd. Niet bij veel, maar ik heb het overleefd. Ik moet even weer wat coins verzamelen. En dat is ook echt de laatste keer dat ik tot voor nu die portals geslopen, echt. Nou, ik ga nu deze aflevering afsluiten. Dus de volgende aflevering ga ik dus wel gelukkig verder met dit eiland. Dus ik hoop dat je het leuk vond. Geef een like en abonneer op mijn kanaal. En dan zie ik volgende keer weer. Later.